Hallo allemaal, welkom. Verplaatsen bij nacht. Nou, 's nachts in het donker, dan ziet alles er heel erg anders uit. En met name als je in een donker bos bent zoals ik nu. Nou, verplaatsen in het donker van A naar B, dat is niet zonder risico's. En dat kan ook gevaarlijk zijn. Daarom heeft het verplaatsen in de duisternis in een onbekend gebied niet mijn voorkeur. Maar het kan natuurlijk voorkomen dat er omstandigheden zijn dat je dit wel moet doen. Zoals in een noodsituatie bijvoorbeeld. Nou, stel het is overdag 40 graden plus en je gaat een stuk hiken. Nou, dan ga je helemaal stuk. Ondanks dat je liters water drinkt. Nou, in dit geval zal verplaatsen in de duisternis een prima optie zijn. En zeker in een noodsituatie als je weinig water ter beschikking hebt. Nou, nog een voorbeeld. Dat is een heimelijke verplaatsing. Stel je wilt niet gezien worden. Hoog risicogebied. Of je bent op de vlucht voor kidnappers. You name it. Dan is het overdag schuilhouden en het 's nachts verplaatsen een hele goede optie. Nou, het is 's nachts nooit helemaal donker. En zeker niet als je volle maan hebt. Maar dat is natuurlijk niet altijd het geval. En het kan natuurlijk erg bewolkt zijn. Waardoor het erg donker wordt. Nou ja, feit blijft natuurlijk dat je een stuk minder ziet dan overdag. Het is echt moeilijk om iets te herkennen in één grote donkere massa. Nou, in het donker lijkt alles heel erg op elkaar. Het gevaar hiervan is dat je heel makkelijk gedesoriënteerd raakt. Dit gaat heel snel. Het gevaar is dat je dan rondjes gaat lopen, gaat dwalen en hierdoor echt katsverdwaald raakt. Nou, ik kom aan het einde van de video nog terug met een praktijkvoorbeeld wat mijzelf is overkomen. Maar zaak is dat je goed gebruik maakt van je navigatiemiddelen en dat je ze bij je draagt. Nou, een ander gevaar kan zijn struikelen, vallen. Stel je voor je gaat hier op je plaat in het donker, dan kan je met de schrik vrijkomen. Maar stel je valt ongelukkig en je breekt iets of je kneust iets of je valt op een scherpe tak. You have a problem. Nou, pas ook op voor hellingen, afdalingen enzovoort. Dus hou het verplaatsingstempo laag. Dichtbegroeide stukken. Nou, dit is overdag al een uitdaging. Probeer ze te onttrekken, maar is dit niet mogelijk en moet je er doorheen? Pas dan heel erg op voor oogletsel. Stel je voor je loopt tegen een scherpe tak aan. Of je voorganger, niet expres, maar die zwiept een tak in je gezicht. Nou, overdag zie je dat wel aankomen, maar 's nachts dus niet. Nou, dat zijn allemaal zaken waarop je kan letten. Moet gaan letten. Nou, blijf bij elkaar. Ondanks dat, dan raak elkaar niet kwijt. Nou, het is onder de bomen in bebost gebied altijd donkerder. Verplaats, indien het kan, in open terrein en het liefst over paden, als die er zijn. Nou, laat je ogen wennen aan de duisternis. Nou, dit heeft ongeveer 15 minuten nodig. En bescherm daarna je ogen tegen licht. Want anders ben je je nachtzicht kwijt. Nou, stel je ogen zijn gewend aan het donker. En je moet om wat voor reden licht gebruiken. Gebruik dan een rood filter. Dit helpt om je nachtzicht enigszins te behouden. Nou, heb je geen rood filter ter beschikking, gebruik dan zo min mogelijk licht. Dek de lichtstraal af met je hand en gebruik de zwakste lichtstand. Nou, in het donker draagt geluid enorm ver. Stop af en toe om goed te luisteren wat er zich in je omgeving bevindt. Denk aan een stromende rivier, stromend water. Dat hoor je heel goed. Een autoweg, een weg waar verkeer overheen gaat. Nou, dat zijn allemaal indicatoren. Nou, we hebben het net gehad over nachtzicht en dat het belangrijk is deze te bewaren. Maar heb je een lichtbron ter beschikking, gebruik deze dan ook. Het is natuurlijk super handig. Neem daarom ook altijd een lichtbron mee de outdoors in.
Nou, het hebben van een lichtbron is in mijn ogen essentieel. Zeker als het lichtje uitgaat hier. Stop er daarom altijd eentje in je rugzak. Ook als je van plan bent om voor het donker weer terug te zijn. Want stel je raakt verdwaald, dan heb je in ieder geval eentje bij je. Nou, in open terrein dan kan je goed zien in het donker met je nachtzicht. Maar het kan zijn dat je door een donker bos heen moet en dat zelfs met nachtzicht dat je geen hand voor ogen ziet. Nou, dan komt de zaklamp van pas en dan kun je je zaklamp gebruiken om verder te verplaatsen. Nou, het voordeel van een zaklamp is natuurlijk dat je alles goed kan verlichten. Ideaal. Ja, en zeker ook om mogelijke gevaren te onderkennen. Nou, het nadeel is, daar hebben we het over gehad. Je nachtzicht is weg. Dus doe je je zaklamp uit, dan zie je geen hand voor ogen. Tunnelvisie. Nou, je ziet alleen wat de zaklamp verlicht. De rest is één grote donkere vlek. Schijn nooit in een wilde weg. Daar word je helemaal knetter van. En zeker als je niet degene bent die de zaklamp bedient. Maak rustige zoekslagen. Nou, even worst case. Je raakt je zaklamp kwijt of hij gaat kapot. Of de batterij is leeg. Nou, ik draag altijd 2 lichtbronnen. Een zaklamp en een petsel. En als ik meerdere dagen gepland wegga, dan neem ik zelfs reservebatterijen mee. Nou, ik zorg er altijd voor dat ik de batterijen andersom in de zaklamp doe, voordat ik hem opberg. Dat hij niet per ongeluk aangaat dat de zaklamp leeg is als ik hem wil gebruiken. Nou, het voordeel van een zaklamp is, hij schijnt ver. En je kan grote gebieden verlichten. Kan je bijschijnen. Nou, de petsel heeft als voordeel dat je kan hem op je hoofd zetten en je handen zijn vrij. Dus je kan gewoon taakjes uitvoeren. En hij is voorzien van het rode filter. Nou, ik gaf hem net heel even aan als voorbeeld. Maar heimelijk verplaatsen. Als je heimelijk aan het verplaatsen bent, dan is het gebruik maken van een zaklamp uit den boze. Navigeren bij nacht. Nou, hetzelfde als bij dag, alleen een stuk lastiger. Nou, GPS. Deze GPS heeft al een nachtstand ingebouwd. Het scheelt al een hele hoop. Maar zet de helderheid van de GPS op de laagste stand. Nou, het kompas. Verlicht het kompas met een lampje om die glow-in-the-dark effect te krijgen. Maar niet alle kompassen kunnen dit. Kompas schieten. Nou, kompasstanden schieten in het donker, dat valt niet mee. Houd de afstanden heel kort. En je zou iemand kunnen gebruiken om een klein stukje in de richting te lopen van de kompasstand. En hou die persoon ten alle tijde zichtbaar en roep vroegtijdig stop, zodat je hem nog kan zien. Nou, communiceer dat met elkaar en dan zou je die persoon dus als een marker kunnen gebruiken. Nou, ik zou nog met een praktijkvoorbeeld komen. Als het pikken donker is, het lampje is uit, dan hoeft het verplaatsen van A naar B niet het enige te zijn wat voor problemen kan zorgen. Maar zelfs korte verplaatsingen om je kampje heen in het pikken donker kan al voor problemen zorgen. En dat blijkt. Nou, dit is gebeurd tijdens mijn 72 uur survival training. Echter, dit verhaal komt niet echt in de video tot uiting naar buiten toe. Maar is wel gebeurd. Nou, dit was tijdens mijn eerste nacht dat ik in het scenario verdwaald was geraakt. En alles in het donker moest realiseren. Om het scenario kracht bij te zetten. Nou, ik had een onderkomen gemaakt. Ik had vuur aanstaan. Maar dat voorraadje hout wat ik had kunnen vinden, dat was natuurlijk binnen no time was dat op. Was ik er doorheen. Nou, ik verliet dus mijn noodonderkomen om op zoek te gaan naar brandhout. Om fatsoenlijk de nacht door te komen en niet als een ijsblokje elke keer wakker te worden. Nou, voordat ik wegging gooide ik nog een blokje hout op het vuur. Het vuur stond nog redelijk aan, dus ik dacht van, nou, zolang ik dat vuur nog zie, dan is het goed. Dan vind ik mijn onderkomen nog wel terug. Nou, ik ging dus op zoek naar brandhout en dat ging zo van, hé, daar hangt wat, hé, daar ligt wat. En elke keer verplaats je kleine stukjes en
begin je dat brandhout op te rapen. En nou, je raadt het al, ik kijk op een gegeven moment om me heen. Ik zie dat hele vuur niet meer. Dus ik met mijn zaklamp kijken en alles. Maar zelfs met mijn zaklamp kon ik echt niks meer vinden. Ik kon echt het hele onderkomen niet meer terugvinden. Nou, in zo'n geval, dan krijg je echt een nagevoel. Maar alleen kalmte zal redden. Maar pas na een half uur, tijdens een van mijn zoekslagen, zag ik een glinstering van de alu-deken, van de reddingsdeken die ik had gebruikt voor het maken van mijn onderkomen. Gelukkig. Nou, ik had dus totaal geen signaal op mijn telefoon. Google Maps wist niet waar ik was, helemaal niks. Ik had scenario technisch was mijn telefoon zeg maar overleden, maar in het echtje had ik hem natuurlijk gewoon bij me. Maar ja, geen signaal, niks. Nou, eenmaal terug bij het kamp aangekomen met een opgelucht gevoel uiteraard, bemerkte ik dat het vuurtje was uitgegaan. En daardoor mijn onderkomen dus totaal niet meer kon terugvinden. Dus dat soort dingen gebeuren gewoon. Ik ben een half uur lang compleet gedesoriënteerd geweest. Het is allemaal goed afgelopen. Een half uur is best lang. Maar dit had veel erger kunnen aflopen. Stel je voor, je bent een uur of misschien wel langer gedesoriënteerd in gedwalen. En je komt totaal het besef van de werkelijkheid van waar je bent. Op dat moment ben je kwijt. Dat desoriënteerd gevoel. Nou, dan heb je echt wel een probleem. Nou, zorg nou dat je niet dezelfde fout maakt als ik. Ik deel dit verhaal nu met jullie ter lering. Zodat jullie dit niet hoeft te overkomen. Want ga je weg bij je onderkomen in het duister, markeer je onderkomen dan met een lamp. En als je hout gaat sprokkelen, zorg dan ten alle tijde dat je die lamp blijft zien. Ga niet verder weg dan dat. Ja, anders dan kun je nog wel eens bedrogen uitkomen dus. Oké, verplaatsen bij nacht. Nou, normaliter zit je lekker knus voor je vuurtje of lig je te knoeren in je tent. Maar mocht de situatie zich nou voordoen dat je 's nachts dingen moet doen, dat je 's nachts moet verplaatsen, dan hoop ik dat deze video jou heeft geholpen. Laat het me vooral weten in de reacties. En dan zeg ik bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Mooi.